Dan hebben we een interview gehad met Jorge Quartas. Die heeft een boek geschreven, De Wolkenteller. En dat is een kinderboek. En het onderwerp is heel erg leuk. U kunt naar een interview kijken met Jorge Quartas. Die uitlegt wat het boek precies inhoudt. En dan kunt u natuurlijk dan zelf bepalen of u het wil kopen. Maar het is een aanrader. Jorge Quartas, welkom. We kennen je als journalist, marketingman. Je bent columnist. Je hebt heel veel gedaan en nu heb je ook een heel mooi boek geschreven voor kinderen, De Wolkentellers. Wat voor boek is het? Het is een boek voor kinderen, zoals je net zei. Het is een boek voor kinderen tussen de 8 en 12. Het is een boek dat gaat over 2 kinderen op Curaçao, 2 jongens, Brian en Ravi. Ze zijn beide 10. Ze wonen op Curaçao. Het boek is ook gezet in Curaçao, maar zonder dat er overaandacht aan Curaçao wordt besteed. Ik merk heel vaak als het gaat om boeken op Curaçao, dat je dan heel expliciet dingen van Curaçao erin moet stoppen. Terwijl, zeker voor kinderen, is Curaçao gewoon iets normaals. Hè? Het is hun leven. Dus het is ook bedoeld voor kinderen die op die leeftijd zitten en zichzelf erin kunnen herkennen. Tussen 8 en 12 jaar voor hun ouders en ook voor hun opvoeders. Het gaat over vriendschap en eenzaamheid. Dat is een zwaar thema, maar je weet het in een boek voor kinderen natuurlijk zo te vertellen. Maar waar gaat het precies over? Het is een boek over, zoals je zei, vriendschap en eenzaamheid. Eigenlijk leven we in een maatschappij waarin kinderen steeds vaker eenzamer worden, zonder dat we dat doorhebben. Kinderen zijn heel vaak, waar we vroeger alles op straat deden, we gingen de deur uit en we deden alles met onze vrienden, zijn we steeds meer als kinderen het huis ingegaan. We zitten achter de telefoon, we zitten de hele dag, dus de kinderen zitten de hele dag achter de telefoon. En ze doen niks anders dan op die telefoon zitten. Voor veel kinderen, voor veel kleine kinderen, is vriendschap maken, vrienden worden, iets heel moeilijks geworden, waar je voorheen... Vanzelf. Het gebeurde vanzelf. En dit boek laat eigenlijk zien dat het ook nog steeds zo is. Je hebt 1 jongen, Brian, die is heel erg op die techniek, die is heel erg met zijn telefoon. En de andere jongen, Ravi, die moet van zijn moeder altijd buiten spelen. Die mag niks met techniek doen. Die moet de vreemdste dingen doen. Die moet een kokosnoot en een DVD-boom, daar moet hij zijn fantasie voor gebruiken en dan spelen. En die jongens zitten op dezelfde school en op een dag raken ze bevriend. En dan start het hele verhaal. Mooi, ik vind het een mooi thema, want het is een kinderboek, maar tegelijkertijd een thema dat ze echt daadwerkelijk raakt. Want het zitten op de telefoon is nog gewoon iets wat heel veel voorkomt. Ja, en het is niet alleen maar een probleem, het is niet alleen maar een issue die de kinderen raakt. Het is ook heel vaak een issue die de ouders raakt. Ik doe vrijwilligerswerk bij een school, ik doe daar een bibliotheek bij de school. En wat ik heel vaak hoor, is dat ouders gewoon niet weten hoe ze dat kind van de telefoon af moeten krijgen. Eigenlijk heel makkelijk, de telefoon wegpakken. Ja. Het is heel dan gaan ze iets anders doen. Dan gaan ze iets anders doen. En het gewoon opleggen. Je mag maar tussen dat en dat tijdstip op de telefoon zitten. Maar dat kind grijpt er vanzelf naartoe. Wat dit boek eigenlijk ook laat zien is dat telefoons op zich geen probleem zijn. Je moet het kunnen combineren. Je moet er iets mee kunnen doen. En dat evolveert zich in dit boek. Ontwikkelt het zich. De jongens worden vrienden. Ze worden vrienden doordat ze wolken met elkaar tellen. Die ene jongen die altijd buiten zit, die zit dan op dat schoolplein samen met die andere. Ze hebben niet eens door dat ze naast elkaar zitten. En hij zit te tellen. 1, 2. En die andere vraagt, wat doe je nou? En dan vertelt hij wolkenteller. En wolkentellers, is gewoon raar, vindt hij. Ja. En dan gaat hij toch meedoen. En aan het einde van de scène vragen ze elkaar, zijn we nu vrienden? Omdat vrienden op die leeftijd ook zo is. En je doet iets samen. En dan ben je een vriend. En dan ben je opeens vrienden. Mooi. Het is in het Nederlands geschreven, maar het komt nog in 3 andere talen. Ja, het is nu in het Nederlands. Het Nederlands markt is natuurlijk veel groter dan de Curaçaose markt. Zo'n boek moet natuurlijk ook eerst runnen. Het is nu in het Nederlands geschreven. Het is de bedoeling dat het in de loop van dit jaar ook in het Papiamento, in het Spaans en in het Engels uitkomt. Mooi. Langzaam, 1 voor 1, dus niet allemaal tegelijkertijd. Het is veel werk hoor. Het is je doet het zelf. Ja, ik heb het zelf gedaan. Ik heb niet alleen maar het boek geschreven, ik heb ook de illustraties zelf gedaan. Illustraties is helemaal niet mijn vak. Maar ik heb op een gegeven moment gedacht, iedereen heeft het over de AI en het is zo makkelijk om met AI tekeningen te maken. Het boek had ik in 2 maanden geschreven. De illustraties hebben me bijna 6 maanden gekost. Het ziet er mooi uit, dit staat achter je. Dankjewel. Maar het was me een werk, omdat het wordt gebracht alsof AI alles kan. Maar AI kan niet alles. Je moet heel specifiek, moet je dingen zeggen. Het is heel moeilijk, bijvoorbeeld in zo'n kinderboek, in elk boek eigenlijk, moet de hoofdfiguur altijd eruit zien als de hoofdfiguur. Het kan niet zo zijn dat Brian op een gegeven moment krullen heeft en dan in de volgende scène niet. Zo'n AI snapt dat niet. Dus je moet continu dat herhalen. Ik ben maanden met die illustraties bezig geweest en toen was het af. En ik ben heel blij dat het af is. En het boek verschijnt als e-book. Dus niet een papier, een e-book. Dat wordt de verschijning. Dat is de verschijning. Sinds 15 april is het te verkrijgen op alle
e-book platforms die er maar zijn. Dus als u een bepaald platform heeft, kunt u daar naartoe gaan. U kunt ook bijvoorbeeld naar bol.com gaan om het boek aan te schaffen. Maar u kunt, als u bij Kindle gebruik maakt, kunt u daar gebruik van maken. Maar het is in ieder geval leuk om het boek